echt heel heet. Ik ben maar in de schaatssteen gegaan. Voor de berg te wachten, want anders dan... Als ze gewoon het doet, dan helft het gewoon het einde van de dag net. Ik vraag me eens daar hoe hard je de holle koel. Maar het is ook niet waar. Het is hier ongelooflijk bassende heat, jong. Zo, hé. Het is hier in principe prima fietsen in Friesland. Slaan we ons net onder in de trekker. Hoi! Ja. De man die maakt een gebaar naar mij dat ik uitzie, maar nee, dat met de hand zit in de holle zo. Oké, nou ja, mooi voor hem. Mooi figuur die trekkerridder, dat hem zijn minstens met de holle zo. Maar uiteindelijk weet het nevens midden auto's die ons zien kan, dus ik had het leerd met het autorijden. Wat obstakel aan jouw kant zit, dan moet je wachten. Oké, nog even zien hoe ik hier weer een beetje veilig naar beneden te komen. Nou, wij zochten een bankje in de schaduw, maar die konden wij niet vinden. Ja, maar, nou, we zitten hier al nou, niet zo ver van Leeuwarden, nou, denken we. Nee, ik denk... ja, zoiets? Ja. Ja, ik denk, ja. Ja. Ja, die toren die zie je al wel snel natuurlijk, hè. Waar gaan we hier? Waar weer? Hoi. Ben je helemaal besmet? Maar nou, kijk eens. Hier erheen gaan, jong. Nou, dat is wel, jong. Nou ja, hier zal langs de route van de Zwet. Ik kom natuurlijk even van zo'n soort plakjes in. Ik weet dat is juist, maar je kunt er lekker zitten, maar je bloed en de bloed hier. De stroeken in. Jerk. Ja, wat? Oh ja, dit is wel een Markel. Markeltje. Wat je gelijk opvalt is dat het fietspad een stuk breder is. Dus dat je wat makkelijker beeld kunt delken. Dat je dat orenpaard aan de orenkant, ik zou zeggen aan de achterkant van de Zwet is dat wat minder. Leuk als Jonas naar mijn vlog. Vond het leuker dan toen omheen. Volgens mij zie je abonneer je dan. En was wat kwijt met een actie achter in de reacties en dan zoek ik gauw bij de hoop.